Hallo, in deze video gaan we jullie meer uitleg geven over het Preference Center van Mautic en hoe maken we een Preference Center. Een Preference Center is eigenlijk iets dat meestal onderaan in een e-mail staat. Wanneer de klant zich wil unsubscriben van een e-mail, gaat hij een overzicht krijgen van alle segmenten waartoe hij is ingeschreven. Dat is bijvoorbeeld het geval bij bedrijven die verschillende e-mails hebben, bijvoorbeeld over financiën, eentje over marketing en eentje over koken, laten we zeggen. Zo krijgt de klant eigenlijk de optie om hem uit die verschillende e-mails uit te schrijven, zodat hij niet in één keer uit alles wordt uitgeschreven. De eerste stap hierin is onze segmenten die we willen beschikbaar maken voor het Preference Center beschikbaar maken. Dat is eigenlijk iets heel simpel, dus we hebben al onze segmenten hier. Wanneer we op een segment klikken en op Edit klikken, krijgen we altijd de optie Available in Preference Center. Bijvoorbeeld nu is dit een segment over onze nieuwsbrief, dus we klikken op Yes en dan gaat deze later in ons Preference Center komen te staan. Voor nu effectief het Preference Center te maken, gaan we gaan kijken bij onze componenten en landing pages. We gaan een nieuwe landingspagina maken in Mautic, waarop het Preference Center gaat staan en deze gaat ook gelinkt worden in de verschillende e-mails die we gaan uitsturen. Dus we klikken op Nieuw. We gaan nu eentje maken zonder styling, dus we kiezen voor de blank landingspagina. En de belangrijkste instelling hierbij is Set as Preference Center Page. Dus deze pagina wordt de Preference Center voor iedereen. We gaan een titel toevoegen, dus dat gaat gewoon zijn Preference Center. En dan is deze toegevoegd. Nu gaan we in onze bouwer en we gaan weer zien van oké, het is een lege pagina, maar er zijn enkele zaken die we moeten toevoegen om ons Preference Center beschikbaar te maken. Het belangrijkste hierbij is onze segmentlijst. Dat is weer een widget dat we erin kunnen slepen en zo gaat de klant, dit ziet er nu leeg uit, maar een overzicht krijgen van alle segmenten die hij inzit. En de tweede optie die we moeten toevoegen is onze Save Preference button. Dus we slepen die er gewoon in en nu staat hij hier. En wanneer de klant daarop klikt, worden eigenlijk alle preferences geüpdate. We kunnen daar ook nog een succesmessage aan toevoegen. Dus wanneer de klant op de knop drukt, gaat hij een bericht zien van uw segment is succesvol geüpdate. Dit is eigenlijk de simpelste versie die we kunnen maken van het Preference Center. Dus we klikken op Apply en deze staat nu klaar. Belangrijk wel om deze Preference Centers ook altijd aan de e-mails te linken. Dit doen we als volgt, dus we gaan naar onze e-mails, bijvoorbeeld onze nieuwsbrief, en we willen dat ons Preference Center daarin aanwezig is. Dus we klikken op een random e-mail nu als voorbeeld, op Edit, en daar krijgen we dan de optie voor Preference Center Page, en dan zien we hier de landingspagina die we net gemaakt hebben. Dus we voegen die toe, slaan de e-mail op, en zo kunnen de klanten zelf kiezen in welke segment dat ze zijn.